Ook liefde. Het oog valt op een foto, een kiekje van mijn vrouw en onze oudste zoon, op een zonnige dag. Ze blikken vrolijk in de camera en zonder dat te zeggen is waarom, overvalt het beeld me. Wat ik vooral voel is ontroering. Er is het besef dat deze mensen bij me horen. Inclusief jongste zoon zijn het de drie met wie ik zonder mitsen en maren het meest verbonden ben, voor altijd. De vier belangrijkste woorden ter wereld: Ik hou van jou krijg ik doorgaans moeilijk uit de mond. Zeg maar gerust nooit. En zelfs het opschrijven gaat met horten en stoten. Bij de foto is: Ik hou van jullie het eerste en enige wat bij me opkomt. Toeval of niet, bij het schrijven van dit stukje zie ik een tweet van journalist Chris Klomp. Hij citeert de vader van een bij een aanrijding omgekomen meisje. Ze zeggen wel eens, een kind is als je hart. Alsof je hart rondloopt buiten je lichaam. Deze man reed over mijn kind. Over mijn hart. Mijn houden van is overigens geen beletsel om, als ik bezig ben tandpesten op de borstel van de jongste te doen en de oudste mijn elleboog aanduwt, zodat er een klodder op de grond valt, een schopbeweging naar hem te maken en te roepen en hou op, het. Waarna ik eraan toevoeg, je bent echt een lul van een kind. En hij pareert met: Andersom, pap, ik ben een kind van een lul. Het klinkt misschien gek, maar ook dat is liefde.